Klaagzang op de avond van de meest indrukwekkende 4 mei die ik ooit beleefde werd op NPO 1 na de Dam uitgezonden. Vanuit een gapend lege stad Schouwburg zag je herdenken en troost en verdriet en hoop op een niveau dat je niet vaak meemaakt. Door de zangeressen MV, door de acteurs, door de belichting en de regie, door de woorden die soms harder binnenkwamen dan ooit, of het nou Au Suivant was of de dagboekfragmenten van Etty Hillesum of I Wish I Knew How It Feels To Be Free. Later die avond schreef ik een tweet waarin ik verwees naar het programma en de tekst dat iedereen die van alles vindt van de cultuursector en publieke omroep wat mij betreft een paar jaar zijn mond zou mogen houden. Fascinerend om te zien dat vele honderden reaguurders die alles wat ik zeg trouwens altijd kut vinden, maar het nu opvallend serieus namen, dit zagen als oproep tot censuur, als uitwas van de zoals bekend in Nederland bloeiende ultralinkse dictatuur en binnen een paar stappen ook de vergelijking met Joseph Goebbels was gemaakt. Laat ik het zo zeggen, het was niet meer of minder aan mijn poging om diep respect te geven voor de makers in de cultuur bij de omroep te laten blijken. Een beetje plagen naar iedereen die daar niet gehinderd door al te veel kennis steeds weer van alles van vindt. Verder heb ik geen enkele invloed op wat mensen allemaal waarover willen beweren. Ben ik niet zo laf dat ik de hele tweet humor of ironie zal noemen. En heb ik natuurlijk dezelfde vrijheid van meningsuiting waar al die boze mensen met vlaggetjes en trekkers in de bio overduidelijk voor staan. Toch? En daarover gesproken, trekkers bedoel ik. Een van de belangrijkste dingen die cultuur kan doen is je laten nadenken over grote vragen, je nieuwe inzichten geven, je raken, in de war brengen, veranderen zelfs. Dat kan gaan over grote emoties, leven, liefde, dood. Maar ook over dingen die gebeuren, dingen waar je een mening over hebt, ik zeker. Want als druktemaker heb je een naam hoog te houden. Deze week verscheen een nieuwe plaat van American Aquarium, countryvolle gitaarband uit Raleigh, North Carolina. De plaat heet Lamentations, klaagzang, en is denk ik de beste die ze maakte in de 15 jaar sinds ze zich vernoemde naar een regel uit een liedje van Wilco. En mocht u bandnamen horen die u tot voor 20 seconden niet kende, ik raad u na tweeën een stukje Spotify aan. Wat de liedjes doen is dit. Ze raken aan grote gevoelens die we allemaal kunnen kennen. De vreugde van I don't want a day that doesn't start with you. Maar ook het verdriet van die ene foute keuze die je maakte die je hele leven sindsdien bepaalt. Ze beschrijven hoe de gewone man, de gewone Amerikaan, elke keer weer hoopt dat de politieke leider zijn leven en werken nu echt zal veranderen en steeds weer teleurgesteld wordt. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. En van het opperwezen hoef je ook al niet te veel te verwachten. If God was gonna save us, he'd have done it by now. Maar voor mij het opvallendste, het gaat over boeren die al generaties lang het land bewerken. Die strijden voor het land en hun familie, voor een beetje behoorlijke opbrengst van hun producten. En die uiteindelijk toch verdwijnen in trails of unpaid bills, broken homes en opioid addictions. Dat is waar zanger B.J. Barham de American Dream vervloekt. Dat is de klaagzang, de lamentation. Die voor de Nederlandse agrarische sector net zo hard geldt, realiseer ik me. Een sector waar ik ook geregeld wat van vind. Een sector die volgens mij oprecht niet wordt vertegenwoordigd door Farmers Defence Force of de Rabobank. Door de grote agrobedrijven die het om omzet en volledige macht over de sector te doen is. Laat staan door CDA Brabant. Dat wederom, nu samen met Forum, doet alsof je op de huidige weg door kunt gaan. En daarmee echte oplossingen, duurzame oplossingen, eerlijke oplossingen voor zich uitschuift. Waarmee de boeren denken dat het goed gaat komen. Terwijl het met stikstof en mest en uitgeputte bodem en insectensterfte en dierenleed en watertekorten en zoonozen die virus onze kant op stuurt alleen maar slechter gaat worden. American Aquarium zingt: The harder you work, the luckier you get. Ik hoop voor al die hardwerkende boeren in ons land zo dat het waar is. The harder you work, the luckier you get.